Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit Fonds. In deze speciale uitzending van Venray van Toen gaan we terug naar het vastelovenseizoen van 1983. Voor het eerst in de geschiedenis van de Pielhaas volgt een cameraploeg nagenoeg alle activiteiten van het prinselijk trio van dat jaar. Prins Piet Hermans met zijn adjudanten Piet Voermans en Karel Beerkes. De eerste beelden van helaas veel te vroeg gestorven Piet III beginnen bij de Engel, bij de bekendmaking van het boerenbruidspaar. Kijkt u mee, wellicht met een lach en een traan. Hier is voor het knoespaard van de Boerenbrulp 1983. Tijd van de knoespieper. Heer van de en ik zie hier tegen de Boerenbrulpspaard van 1983 willen zien. Iedereen moet weten dat hun knieën die ringen hebben. Hun knieën krijgen nou die ringen. Die ringen. En die is gebroken. Zeg even kinderen. Ik zeg even de vrouw de dan kreeg de vrouw die hier de ring, dan tegen is toch wel te vertrouwen. Namens de Pielhaas wil ik zeggen dat we deze geleerd zien zo'n schoon mooie bloedspaard hebben en dan dus Oma Paloma Blanca tevreden zien. We zullen er van zwaar met vieren zoals we dat nooit gehad hebben.
uitschaal met alles erop en aan. Smakelijk eten. En de eerste prijs voor de kleine groepen gaat nog de Thijs Beck Blues. Als wij de eerste prijs hebben, dan werden we de huis gedragen door onze mannen. Donald, Fischat. Jij hebt het meeste fruit gekregen, jongen, dus voor de leren. Die anderen moeten het bergen. Ik wil wel zien wie er onder zit. Ein unvergessene Stück. La Fontana Hobe, vom Feld aus dein Wasserfall. Und nur die grünen Tannen, wechseln das Lied. Doch meine Sehnsucht bleibt in klangkalten Lieder. Leutnant mein Echo wieder, und du gehörst es nicht. La Montana, meine Kumpel und meine Zwerg, da ist das Leben ein Flug. Meine Kumpel und meine Zwerg, da ist das Leben ein Scherz. Wenn das Wasser am Rhein kommt wieder mein Weg, ja, dan möchte ich. Wat de eerste lied die zingen, dan klinkt het pas keuze. En de worst. En de worst. Uit de miska voor het gedacht. En alle getreuzen, de koppen die kloppen. Ja, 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 en dan. En vergeet nog wat ook niet. Van de wereld dit jongen daarvan. De zakjes lekker doen, zakjes lekker doen. Dat doet het geen pijn. Wie af en toe is doorzakt, wordt nooit in de kastelein. Roepie, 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 Op de laatste zaterdag voor de vasten zien wij hier de vaste gasten. Wat er staat te gebeuren, krijgen allemaal in geuren en kleuren. Wij geven hier het lijstje doken met een ken, een eigen of een ander vrouwke aan de vastenavond 83. Dat doen wij graag, dat vinden wij prachtig. Er is een filmploeg in de zaal, daar. De mikt in de film van het hele verhaal. Nu moet een goed moment gekomen tot ik Prins Piet III mag installeren.
en hem alle bevoegdheden over het Pielhazerie voor de komende dag mag overgeven. Prins Piet, ik weet zeker, alle Pielhazen en Pielhazinnen zien trots op hun prins, zien geweldig in hun sas met deze prins. En ik weet zeker dat onder uw enorme leiding dit in een carnaval wordt, dit is nog heel lang zal duren. Ik wens u daarbij alle succes en vooral voor uzelf ook heel erg veel plezier. En als ik nu deze ketting omhang, dat betekent dat ik van dat moment hij niks meer te vertellen heb en niks meer te vertellen wel hebben, maar het gaan ze nu ook wel uitverder. Proficiat en veel succes. Dankjewel. Pierhazen en Pierhazinnen. Hazenkeutels en hazenkeutelinnekes. En al die andere carnavalsvierders. Je stond ze achter mij. En door. Ik wil het vandaag eens hebben over het gemeentewapen. Niet over de sleutels. Maar die kreeg ik meer pas. De eerste honingraad. Niet geen gemeenteraad en honingraad. De eerste honingraad. Ik noem hem de boeien van de kurf. Dat zien die 10 bijen. Die 10 bijen in dat wapen. Zien er vandaag wel 11, maar dat is omdat het carnaval is. Ze zien naar binnen gegaan om zich te goed te doen aan de honing. Normaal zitten die altijd op buiten hem, maar geen kruisenwapen of niet. Hier, jullie zien dat altijd achter me, daar had ik dat op gemaakt. Maar daar ging touw wat en helemaal in de lucht ging nog wat. De keramieke kurf. De kurf van Klein. Ik kon ze niet vlechten. Het haarswinkels en duurden voor mij gedaan. Vroeger. Maar ik heb er wel in gedraaid. En ik heb hem gedraaid op zijn kop, zoals je daar staat. Het gat in de kurf. Piet, draaien ze naar de vuurkamer toe. Dat zetten we met deze daar open. Dan kunnen die 33.844 bijen met deze daar eens gaan zwieren. De rut ermet. Ik ga nog aan de 4 wethouders hier even naar voren toe. Want ik wil ook eerder je eigen kleuren meegeven. Maar laat met deze dag de kleur. Voor een vrouwke achter de schermen en bevergold. Dus als die wethouders eens even naar voren komen, dat kan natuurlijk. Het hoeft nou geen verplichtingen, kom maar even hier. Die van Harry Jeff, ik even aan de kopapierhaas karen. Want dan zul je iemand anders met je pronken. Piet, draai de kurf maar terug en zet hem er maar even open, dan ga je dan deur. Kijk, nou staat hij weer zoals je moet staan. Met gat vuur, Piet, met gat vuur. Zo zullen dus deze kaart nog uitkomen, die twee die er niet Hoe stond er niet op, joh? We hebben nog wat. We hebben tevreden pierhazen en tevreden pierhazinnen en tevreden hazenkeurels en al die andere carnavalsverenigingen. Tevreden mensen. Zo wil ik het huren. Verder wens ik jullie allemaal een mooie vastenavond. Jeugdprins
Die kregen ook de prinsenmedaille van mij. Dat is ook voor al het vuurwerk wat ze gedaan hebben, want toen hun jaar aangezeten wisten ze niet waar ze aan begon zuur. Ik voel me hier op het ogenblik in een gruwelijk en arme vorst. En dan moet de vorst er op een aantal jaren maar eens wat aan doen. Ze hebben allemaal maar van alles gegeven. De ene kreeg dit en de andere kreeg dat en een medaille omgehangen. En ik sta hier met een leeg tas en een leeg hand. Ik heb niks weg te geven. Dan moet ik niet maar eens aan denken op een aantal jaar. Ik wil ook wel eens een kunstje geven. Kan ik ook goed. Maar ja, die kerkdorpen die komen er altijd een beetje bekaaid af. Hier die grote, dat schoon gedoe allemaal, dat officiële. Als je met wilt praten hier, dan dien je wel iedere keer naar de radsvergadering te gaan. Wil je ergens iets van afweten? Dan hebben we natuurlijk ook, Jo van Hoes, die zit dan maar hier, dan wordt weggekropen, die heeft er niks in gegeven. Die denkt, wat kan me niet verrekken wat ze zeggen? En ik weet, maar ik kan het verkeerd hebben dat hij nog de portefeuille van cultuur heeft, is dat waar, burgemeester? Ja, en wij zien eigenlijk cultuur, carnaval is cultuur. En dan hangt hij er zo mee. En dan kom ik bij Wim. Wim Klausen, de volgende wethouder. Dat is tenminste een goeie, die wil wat werken. Die gaat maestro bouwen. Ja. Als dat maar goed gaat, Wim. Je weet wat je aanbod. Als hij wat groot werd, die PRS zit nog erin, dat weet ik. Ja, zo bedoel ik het gewoon niet. Dat is goed gewoon met die mais. Die werd gezaaid. En dan gaat dat schoon. En die komt goed op. Ik denk dat die goed uit zal komen, Wim. Waarop we de keren werkt aan druren, net als van dit jaar. En dan regent het 14 dagen niet. En dan begint Wim in zijn heur te krabben. En die zegt tegen de burgemeester, de mais is veel te druur, het regent verdomme niet. Ja, wat doen we eraan, zegt de burgemeester? Ja, zal ik een deken eens bellen? Hier zegt Wim, weten wat we doen? We gaan een cruiseprocessie houden. Naar Merselen, we weten wel, naar dat cruise in die S. En dan zegt de burgemeester, ja, dat zullen we doen. Dat kunnen we mooi doen. Dan gaan we naar Merselen, binnen omrijden, naar het hele cruise. Ik denk dat Van Hoes de vlag zal dragen van de gemeente, denk ik zo, dat die met die benen erop allemaal. En dan komen ze eraan. De huur zal zingen. Heer geef regen, Heer geef regen, Heer geef alstublieft toch regen. Want onze mais denkt aan de boks niet aan. Het thema van deze heilige mis is barsten van levensvreugde. Als je dat wat ernaar denkt,
En het wordt ook af, barsten wij van levensvreugde. Als de gelegenheid zich voordoet, willen wij wel barsten van levensvreugde. Gij zelfs. Het zou mooi zien als dat barsten van levensvreugde altijd van u was kwam. In ons leven is het toch ook wel eens zo dat we barsten van zorgen. Als we barsten van zorgen, hebben we behoefte aan onze medemens. Om daar ons probleem aan voor te leggen, dan zoeken we een uitlaatklep. Wij onze medemens vinden het meestal gehuur en voelen ons opgelucht. te onderscheiden. Over zijn treffende dingen die hij altijd heeft. Wacht, kom eens hier. Kijk eens aan. Ik vind het heel fijn om van twee zo'n hazenkeuteltjes de sleutel te krijgen van Roy. De twee kleinste hazenkeuteltjes hier uit de buurt, die geven me deze sleutel. Ik vind het geweldig. Deze die ken ik wel. Dat is de kleine van Joop, hè? Klopt dat? Ja. En dan wat pap toch? Ik heb voor jullie ook wat. Ik heb voor jullie een reep chocola. Met de sleutel van Spaken. Alsjeblieft. En die tuus me lekker op. En er zit nog een sticker op. Pierhazen en Pierhazine. Ook die hazenkeuvels niet te vergeten. Een monument dat weer dadelijk pas onthult. Maar nog hier even geduld.
meer. seizoen. Het houdt niet meer op, maar vandaag hebben we een dag de boerenbruiloft van touw en riet. En ik heb al van alles gehoord. Er is al van alles gebeurd daarachter op de weg. Ze zijn er niet meer zo wel. Schitterend. Mariet en touw, ik wens Olly vandaag een dag dat we nooit meer zullen vergeten. Net als het niet gebeuren, nooit meer zal vergeten. En ik wil Olly ook vandaag onderscheiden met de Prinsenmedaille. En dat ga ik nou doen.
Nee, beroep niet, maar beroep doen nog niet, dat zou toch gewoon niet doen. Min Marie, en ik ben zo blij als ik u zie. Marie, Min Marie, op de ganse wereld vind ik eens aan met jullie. Min Marie, en ik ben zo blij als ik u zie. Hier zijn de gus. Boeren en boerinnen. Allemaal welkom op deze bruiloft van Tij en Mariet. Ze zien er erg blij mee, zoals je ziet. Dit is Venrooy op zijn best voor jongen en oude. Zo werd nou boerenbruiloft gehouden. Wij gaan voor het eerst in het boerenbruiloftfeest van de Pierhaas een zingende boerenbruiloft, een zingende trouwerij maken. Kijk nou eens nou dit schaanstel, schaanstel, dat film staat als van Wenkel en die willen wij. Laat maar gaan, hebben lang genoeg gestaan. Laat maar gaan, het is dus haast gedaan. Ik vraag nou aan Anne, Truus van Kerlien, van de Metselersgraad van Daland en Wim van Leentje de Kief, hofkluier bij de gemeente. Vertrouwde jullie op mijn dochter toe aan Tij, de sneer van Vergen, Vastenovenslepkus, elders. We hebben er nog even over moeten denken, maar laat maar gaan, laat maar gaan. We hebben lang genoeg gestaan. Laat maar gaan, is het haast gedaan. Prins Piet de derde en zijn adjudanten en zijn hele gevolg met de raad van 11 nodige goed op de boerenbruiloft. En alle pierhazen en pierhazinnen, doen er al niet met de echte boerenbruiloft. En alle boeren en boerinnen. En ik vraag nou aan Cor van Gom van Loo, Dier van hier de Twelling, huishoudster van het Broekske en aan Nul van Grat zien Grada, knutselig met regenrij van elektrische stoek. Jullie, de ouders van dit boerenjong, vinden het goed dat hij trouwt met Mariet van Kaatsen-Jan. Wij zijn blij dat op deze manier van hem afkomen. Laat maar gaan, we hebben lang gestaan. Laat maar gaan, is het vast gedaan. Nou, Tij en Mariet, jullie kennen het huren. De trouwerij kan deur aan. Tij wilde geen vandaag goed zorgen voor Mariet en ze verder met ruis laten. Ik zal ze een hele dag hier dichtbij mee houden, maar ik zal ze vanavond om 12 uur om netjes afleveren. Geweldig. Mariet, zullen geen vandaag goed op tijd willen passen en zorgen dat hij niks tekort komt. Dan zeg ik geen ja op. En dan zeg ik maar wat mijn vader zei. Laat maar gaan, we hebben lang gestaan. Laat maar gaan. Ik zie nou de waarschuwing die te brute moet hangen, maar die komt er zo aan. Ik sluit me hier bij de buurt van Minekel aan. En ik hoop allemaal pierhazen en pierhazinnen dat jullie allemaal dus boerenbruiloft gaat vieren. En dat we vanavond weer allemaal kunnen verwachten bij Sjaakie en Engel op het boerenmoesbal.
En dan zeg ik maar weer, laat maar gaan, laat maar gaan. Er is lang genoeg gestaan. Laat maar gaan, laat maar gaan. Is het afgedaan. Dat ik waarschijnlijk bij de weg. Ah, hé, ik heb wat Barry Hughes spelen met jou. Ja.
Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit Fonds.